Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er Amerikaanse F-18 vliegtuigen dicht bij Venezuela zijn geweest. Dat was gisteren. Dat is ook allemaal geregistreerd via websites, in dit geval via Flight Radar. En op die manier kan worden gezien dat 2 Amerikaanse gevechtsvliegtuigen van het type F-18 Hornet dinsdag 40 minuten lang boven de golf van Venezuela hebben gevlogen. En daarmee bevonden de vliegtuigen zich op ongeveer 150 kilometer ten noordoosten van Maracaibo, de tweede stad van Venezuela. De route werd door Venezolanen via internet door duizenden Venezolanen gevolgd. En de vlucht markeert een nieuwe escalatie in de spanningen tussen Venezuela en de Verenigde Staten, die alsmaar meer een militair karakter krijgen. Niet eerder vlogen Amerikaanse gevechtsvliegtuigen zo dicht langs het Venezolaanse vasteland. Volgens Venezolaanse regels betroffen de vluchten zelfs een schending van het luchtruim. Storing bij luchtverkeerleidingsdiensten. Dat heeft DC-ANSP gisteren bekendgemaakt. Dat is de officiële luchtverkeersdienstverlener van Curaçao. Die heeft laten weten dat maandag zich een incident heeft voorgedaan. Door een elektrische storing waren er 's avonds tijdelijk geen luchtverkeerleidingsdiensten beschikbaar voor het luchtruim waar Curaçao verantwoordelijk voor is. DC-ANSP meldt in een persbericht dat een automatisch brandbeveiligingssysteem direct in werking trad en de brandweer een preventieve inspectie uitvoerde, maar alles wijst op een elektrische storing. Er was geen brand en de veiligheid van het personeel en de faciliteit waren op geen enkel moment in gevaar, maar het is natuurlijk wel gemeld. De Tweede Kamer vindt de regering te stil over spanningen in regio. De Tweede Kamer vindt het demissionaire Nederlandse kabinet te stil als het gaat om spanningen in de Cariben. Partijen vinden de informatievoorzieningen aan Aruba, Curaçao en Bonaire onvoldoende, maar ook aan de Kamer zelf. Het parlement sprak dinsdagavond met de ministers David van Wil van Buitenlandse Zaken en Ruben Brekelmans van Defensie over de Amerikaanse aanvallen op vermeende drugsboten uit Venezuela. Daarbij vielen al meer dan 80 doden. Volgens onder meer GroenLinks, PvdA, D66 en DENK gaat het om schendingen van het internationaal recht. Ze vinden ook dat Nederland geen informatie meer moet delen met de Amerikanen over drugsbestrijding. De ChristenUnie sprak van dubieuze aanvallen. En later in deze uitzending ziet u een deel van de reactie van minister Brekelmans van Defensie op de huidige situatie. Curaçao krijgt meer dan 5000 kaartjes per WK-wedstrijd. Dat maakte gisteren de voorzitter van de Curaçaose voetbalbond FFK, Gilbert Martina, bekend. Hij heeft een persconferentie gegeven over de verkoop van kaarten voor de wedstrijden tijdens het WK. Volgens Martina krijgt Curaçao voor de eerste 3 wedstrijden, de poolwedstrijden, meer dan 5000 kaarten per wedstrijd. Morgen om 12 uur 's middags kan iedereen die een kaartje wil kopen naar de website van FIFA gaan om die daadwerkelijk te bestellen. En die moeten in februari volgend jaar worden betaald. Gaat ook veel gebeuren om te zorgen dat Curaçao daar naartoe kan gaan. Zo gaf Martina al aan dat Correnden verschillende charters klaarzet om te zorgen dat Curaçaose voetbalfans naar Amerika kunnen gaan en weer terug kunnen keren. Maar degenen die willen gaan, en ik had het er nog met collega Carl Ruiter over, ook al weet je niet 100% zeker, bestel de kaarten. En probeer dan in februari te betalen. Maar wacht niet tot vlak voor de wedstrijd en probeer dan nog kaarten te kopen. Het moment om die kaartjes te kopen, om te zien dat Curaçao daadwerkelijk meedoet tijdens het WK, begint vanaf morgen. Opnieuw veel water verspild. Ja, voor degenen die in Santa Rosa wonen is het een hernieuwde wateroverlast. Want het is niet de eerste keer dat tijdens de grote wegrestauratie al daar, iets schuin voor Kentucky Fried Chicken, een waterleiding is geraakt. En dat leverde een portret op van heel veel water dat de lucht inspoot en heel veel water dat daarmee verspild is.
actie tegen geweld tegen vrouwen. En dat was op Curaçao. Gisteren heeft het ministerie van Justitie op Curaçao de oranje verlichting aangedaan als onderdeel van de bewustwordingscampagne Orange the World. Deze wereldwijde campagne heeft als doel stop geweld tegen vrouwen. De campagne begon 25 november en duurt tot en met vandaag 10 december, de internationale dag van de mensenrechten. De afgelopen 16 dagen waren er verschillende acties. Niet alleen op Curaçao, maar in meer dan 100 landen. En daar werd aandacht besteed aan exposities, debatten, demonstraties en activiteiten om te zorgen dat mensen zich bewuster zijn dat er een eind moet komen aan geweld tegen vrouwen. ABC neemt nieuwe bussen in ontvangst. We hadden al eerder in de extra journaal beelden van de bussen op de haven. Nu zijn ze ook daadwerkelijk door het autobusbedrijf Curaçao, ABC, in ontvangst genomen. En daarmee hebben we weer nieuwe Marco Polo Volare accessmodellen, jaargang 2026. Tijdens de officiële overdracht verklaarde minister Charlton Hato, de minister die Cooper verving, blij te zijn dat de bussen na een periode van ongeduldig wachten eindelijk zijn gearriveerd. Hij gaf aan dat het een grote investering is, maar dat het belangrijk is dat ABC op deze manier verder gaat aan het moderniseren en aan het verhogen van het vertrouwen van passagiers in de organisatie. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Vida te mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra su 50 aniversario. Com um tremendo super mega campanha 50 años. Regalando más de 50.000 florines na premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas, estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra Tour Dia, subir al website www.extra.cw y participar para Bota Den. ¡Suerte! We beginnen op Sint Maarten, want daar is nog veel te doen over de toegenomen criminaliteit. Afgelopen weekend was er een brutale overval op een juwelier in Maho. Dat werd op sociale media gedeeld omdat er heel veel mensen aanwezig waren op het moment dat 4 gemaskerde mannen de juwelier binnendrongen met veel geweld. De minister van Justitie, Nathalie Tekling, heeft ook meteen actie ondernomen. Ze heeft een spoedvergadering gehad op maandag. En gisteren, dinsdag, een strategische coördinatievergadering met alle rechtshandhavinginstanties. En daarbij gaat het onder meer om de kustwacht, immigratie, douane en politie. En het doel van de vergadering was om de operationele strategieën van alle diensten op elkaar af te stemmen, zodat een gezamenlijke aanpak en versnelde samenwerking wordt gewaarborgd in de voortdurende strijd tegen criminaliteit. Effectief rechtshandhaven, dat is het doel en daar heeft de minister zich aan gecommitteerd. Dan gaan we naar het mooie Aura Festival. Afgelopen zaterdag was er een indrukwekkend optreden van BL en ook meerdere artiesten. Maar het grote deel van de mensen kwam natuurlijk voor deze Colombiaanse artiest. Dat was allemaal heel mooi. Dat was een bijzonder concert. Maar daaromheen was er heel veel te doen over het verkeer. Nou, de politie heeft gisteren laten weten dat er in de toekomst beter moet worden gekeken hoe er omgegaan wordt met vervoer naar en van het festival. Want ja, dat ligt op de Franklin Delano Rooseveltweg. Er zijn niet heel veel wegen die daadwerkelijk naar Capitol C gaan. Dus er moet beter worden gekeken
hoe dat kan worden voorbereid, zodat de mensen in de omgeving geen last hebben, geen overlast hebben. Tenminste, beperkte overlast. Maar ook dat mensen niet uren vastzitten in hun auto of in de bussen die werden ingezet. In ieder geval, het concert was er één om in te lijsten. Maar de problemen moeten volgens de politie in de toekomst beter worden aangepakt. Dan gaan we naar Nederland. De Tweede Kamer sprak met ministers van Buitenlandse Zaken en de minister van Defensie over de situatie in Venezuela. Tenminste de spanning tussen Venezuela en de Verenigde Staten. Kijk even naar deze reactie op alle vragen die Ruben Breukelmans geeft, de minister van Buitenlandse Zaken van Nederland. Hij staat achter de lijn van zijn collega, minister van Buitenlandse Zaken, die zegt geen reden tot acute dreiging. Daarvoor is het nog niet zo erg voor Curaçao, Aruba en Bonaire. Maar de boel goed in de gaten houden en verschillende scenario's serieus nemen. Kijk naar de minister. Kijk, als het gaat om het veiligheidsbeeld, dan sluit ik me natuurlijk uiteraard aan bij wat de minister van Buitenlandse Zaken daarover heeft gezegd. Namelijk dat er niet sprake is van een acute dreiging voor het Koninkrijk. Dat we nauwlettend monitoren en in de gaten houden welke militaire capaciteiten de VS naar de regio brengt. Natuurlijk ook welke activiteiten zij uitvoeren. Dat we daarnaast ook een beeld proberen te hebben en te houden van de Venezolaanse capaciteiten. Ook wanneer daar eventuele bewegingen en veranderingen plaatsvinden. Dat doen we natuurlijk vooral in het inlichtingendomein. En dat we ook steeds aan de hand van indicatoren kijken welke scenario's zouden zich kunnen afspelen en zijn ook het meest waarschijnlijk. Waarbij, zoals de minister van Buitenlandse Zaken al zei, wij er alles aan doen om ook te laten zien en te communiceren dat wij niet betrokken zijn bij de nationale operaties van de Verenigde Staten. En dat als er spanningen tussen de Verenigde Staten en Venezuela zouden oplopen, dat wij daar geen speler in zijn. Dus ook om te voorkomen dat bij Venezuela het beeld zou ontstaan wat de minister eerder schetste, dat wij onderdeel zouden zijn van de operaties die de Verenigde Staten uitvoert. Dat is ook steeds een afweging, daar zal ik zo meteen nader op ingaan, op de vraag welke militaire capaciteiten brengen wij in deze fase al naar de regio. Want je zou kunnen zeggen van nou, we gaan onze militaire presentie, die schalen we op. Alleen dat kan ook weer het verkeerde beeld wekken aan de Venezolaanse kant. Namelijk dat wij ook bezig zouden zijn met voorbereidingen op iets meer dan dat nodig is. Dus wij maken steeds de afweging welke scenario's kunnen zich voordoen. Welke voorbereidingen zijn daarvoor nodig. Hoe kunnen we middelen daar gericht voor inzetten zonder dat het verkeerde beeld bij een van de partijen en in het bijzonder Venezuela ontstaat. Nou, als het dan gaat om de scenario's waar wij naar kijken, dan is dat aan de ene kant het scenario dat de situatie blijft zoals die nu is. Het zou kunnen, zoals verschillende leden van uw Kamer natuurlijk zeiden, dat wanneer er sprake is van een toename van spanningen, dat er sprake is van verstoringen. Het zou kunnen doordat er migratiestromen ontstaan of doordat de aanvoer richting de eilanden wordt bemoeilijkt. Het zou ook nog in een ernstiger scenario, het derde scenario zou ik kunnen noemen zijn wanneer de logistieke aanvoer echt in grote mate beperkt wordt en er daardoor ook in de bevoorrading issues zouden kunnen ontstaan. Nou, en heb je nog een extremere variant waarin er wel sprake zou zijn van toenemende militaire spanningen waar de eilanden toch op een of andere manier in betrokken zouden zijn. Maar zoals ik zei, dat is een scenario wat gegeven hoe we daar nu naar kijken zeer onwaarschijnlijk is en waar we van zeggen dat dat niet geen acute dreiging is. En dan gaan we naar internationaal nieuws, want de dochter van Maria Corina Machado heeft de Nobel Vredesprijs in ontvangst genomen. Dat gebeurde vanochtend. Ana Karina Sosa Machado droeg daarna een speech voor die door haar moeder was voorbereid. Daarin waarschuwde ze hoe fragiel democratie kan zijn. Zoals bekend voert Machado al jarenlang oppositie tegen het regime van president Nicolás Maduro. En zij zit nu ondergedoken in Venezuela. Hij heeft tegen het Nobelcomité laten weten dat ze er alles aan doet om naar Noorwegen te komen. Maar ze kon niet op de ceremonie zijn en daarom heeft haar dochter de prijs in ontvangst genomen. Venezolaanse autoriteiten hebben gewaarschuwd dat de politica als voortvluchtige zal worden beschouwd als ze daadwerkelijk het land verlaat. Dus het is de vraag of ze kan terugkeren naar Venezuela, waar ze nu ondergedoken verblijft. De voorzitter van het Nobelcomité voor de Vredesprijs riep trouwens de Venezolaanse president Nicolás Maduro op om zijn nederlaag bij de verkiezingen van 2024 te accepteren en af te treden. Hij deed deze oproep
voorafgaand aan de ceremonieuitreiking aan de dochter van Machado. En hij zei letterlijk: meneer Maduro accepteert de verkiezingsuitslag en treedt af. Eerder waren er in Oslo manifestaties tegen de Amerikaanse druk op Venezuela. En daar heeft president Maduro op gereageerd. Hij heeft die mensen bedankt voor hun steun. Hij heeft nog niet gereageerd op het daadwerkelijk uitreiken van de Vredesprijs aan de dochter van Machado. En aan de oproep van de voorzitter van het Nobelprijs Vredescomité. We houden het allemaal voor u in de gaten. Als er wordt gereageerd, dan besteden we daar hier aandacht aan. Tot zover. Dit was Extra Journaal. We zijn er morgen weer. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.